Vaderlandsliefde is voor mij streven om vooruit te komen, zodat degene die na mij volgen, een leveltje hoger dan mij starten. Ik ben een jongeman, ik ben geboren in het district Sipaliwini. Ik heb daar ongeveer 7 jaar gewoond. Toen ben ik naar de stad gekomen, Paramaribo, zoals we het kennen. Ik ben dan eigenlijk opgevangen door mensen die mijn familie zijn geworden. En ik heb me nooit als buitenstaander gevoeld. En ik heb door mijn nieuwe familie kansen gehad om naar het buitenland te gaan. En ik heb gezien hoe het daar is. En ik ben iemand, ik denk niet dat ik daar permanent zou gaan wonen. Ik zou toch eerder voor Suriname kiezen om permanent te blijven. Ik kan wel naar daar gaan om te gaan werken en terugkomen om op te bouwen. Dus ja, business zelf draait om het bewustwording te promoten van waarom we onderling dus elkaar moeten ondersteunen, vooral wanneer het komt op het gebied van ondernemerschap, zodat we grotere hoogtes kunnen bereiken. Dus dat doe ik al in het dagelijks leven. In mijn business promote ik mijn cultuur. Als je iets bij mij aanschaft, heb je dan gelijk een stukje samenkanscultuur. En als ik iets van jouw cultuur wil leren, leer je mij dat ook. Dus ik stimuleer dat al op mijn eigen manier. Dus ik zou zeggen, wanneer je iets bezig bent te doen, ga niet out of the box denken dat je iets van de Amerikaan nodig hebt om iets op de wereldmarkt te brengen. Denk gewoon in de box, gebruik wat je hier hebt en probeer dat internationaal te maken. Ik ben vanaf kleins af al kunstenaar, dus tekenaar, houtsnijwerker. Dat heb ik gewoon in de familie gezien. En ik ben iemand, als ik je iets nieuws zie doen, heb ik alleen je tool nodig om het te kunnen doen. Dus met die dingen ben ik naar de stad gekomen en hier had ik meer materialen om dat te gaan expanden. En ik ben zo gelukkig dat ik altijd in aanraking kom met mensen die bijna hetzelfde motion net als mij zijn. Dus op die manier ben ik mijn dingen gaan ontwikkelen. En op den duur waren we bezig met shirts. En ik maakte mijn logo en altijd zetten we onze logo op shirts. En ik dacht van, weet je wat, ik wil ook mijn eigen brand. Maar ik wil niet gewoon een logo maken dat op niets slaat en voor mensen verkopen. Het moet een bepaalde emotie en boodschap kunnen raken. Dus toen heb ik Tembe-ort gebruikt. En ik heb dan mijn logo zeker meer dan 10 of zoveel keren moeten aanpassen enzovoort. Totdat het naar mijn smaak is en ik denk van ja, dit is goed genoeg om te verkopen. Ja. Dus toen had ik dan dit en mijn naam was dan toen Support Your Locals. Maar toen kwam een vriendin van mijn moeder die bezig is met rechten enzovoort. Toen zei ze me van, waarom gebruik je niet je eigen taal? Want Support Your Locals is al een bestaande hashtag en het gaat moeilijk zijn om te kunnen kopen enzovoort. Dus toen ben ik gaan brainstormen en toen kwam ik op het woord Makandi. En Makandi betekent niets anders dan samen, in een samenkans. En onze woorden kan je meestal op 3 of 4 verschillende manieren gebruiken. Dus Makandi is met elkaar samen en noem maar op. Zolang je hem al in een zin kan zetten.